Vandaag gaan we de trend van dit jaar uitproberen, bubble nails. Ik heb een basis gemaakt van de gels zwart, nummer G064. Basis van twee laagjes, die heb ik uitgehard. Daaroverheen ga ik de G022 van de gel zetten. Dat doe ik in een dun laagje. En dat laagje hard ik niet uit. Probeer mooi dun te werken, des te mooier wordt het super trendy bubble design. Dan pak ik mijn bubbels, is gewoon afwasmiddel met een klein beetje water en dat leg ik op mijn pasgelakte laagje. Hoeft niet netjes. Als die bedekt is met bubbels, haal je hem uit in de lamp. We hebben hem nu 30 seconden uitgehaald in een led. Als je een UV hebt, dan haal je hem 60 seconden uit. En dan gaan we met een droge wipe halen we de schuim voorzichtig weg. Nu heb je dus een wat ruwe oppervlakte. Dat is op zich een hartstikke gaaf uiterlijk. Dat kun je zo laten als je dat wil. Maar als jij van een wat gladder uiterlijk houdt, dan pak je je no wipe. En dan met de no wipe top leg je je design er mooi in. Voeg je een mooie glans toe. En geen last van het blijven haken aan truien of haren of pluizige sjaaltjes. En dit hard je ook weer uit. 30 seconden in led, 60 seconden in UV. Nou, het is heel belangrijk dat je wel contrasterende kleuren gebruikt. Dan is het effect het allermooist. En natuurlijk voor de extras onder ons nog een beetje bling en wat caviar beads toegevoegd om het geheel af te maken.